Psalm 15, een psalm van David. Heere, wie zal verkeren in uw tent? Wie zal wonen op den berg uwer heiligheid? Die oprecht wandelt en gerechtigheid werkt, en met zijn hart de waarheid spreekt. Die met zijn tong niet achterklapt, zijn metgezellen geen kwaad doet, en geen smaadrede opneemt tegen zijn naaste. In wiens ogen die verworpene veracht is, maar hij eert diegenen die den Heere vrezen. Heeft hij gezworen tot zijn schade, evenwel verandert hij niet. Die zijn geld niet geeft op woeker en geen geschenk neemt tegen den onschuldige. Die deze dingen doet, zal niet wankelen in eeuwigheid.